Waar is Pokémon? Rick, maak de Nuzlocke Challenge af. Rick, doe een gras-only challenge in Pokémon Sword. Ik wil Pokémon. Ja, dit zijn comments die ik heel vaak krijg op mijn video's. En ik snap het wel, want jullie houden van Pokémon. Ik hou van Pokémon. Pokémon is super vet. En over Pokémon heb ik de meeste video's geüpload. Dus waar is nu Pokémon? Ondertussen heb ik Pokémon Sword en Shield volgens mij al 4 keer gespeeld op mijn kanaal. De normale playthrough, een fire-only challenge, een water only challenge en een Nuzlocke challenge. Dus het wordt tijd voor een nieuwe Pokémon game. Wat kunnen wij verwachten van de Pokémon Company in 2021? Dat ga ik je laten zien en daar gaan we het over hebben in deze video. Op 30 april komt mijn favoriete spin-off uit in de Pokémon franchise. Nieuw Pokémon Snap! In nieuw Pokémon Snap ben je geen Pokémon trainer, maar een Pokémon fotograaf. Ik heb ongeveer 2 jaar geleden Pokémon Snap ook op dit kanaal gespeeld en ik vond dat zo'n leuke game. Pokémon Snap kwam origineel uit voor de Nintendo 64, dus het is al een behoorlijke tijd geleden dat we een Pokémon Snap game hebben gehad. En kijk even hoe mooi dit er allemaal uitziet. Al deze Pokémon zien er zo mooi uit in deze trailer. En dan ga je ook echt afvragen, hè? Waarom zien niet alle Pokémon games er zo uit als deze game? Dit is fantastisch. Ik wil een open wereld Pokémon game die er zo uitziet. Dan speel ik niks anders meer. Dan hoeven jullie nooit meer te vragen, waar is Pokémon? Nee, dan hebben we genoeg content voor jaren, denk ik. In nieuw Pokémon Snap zit je in een karretje. Dat karretje beweegt over een baan. En terwijl dit karretje beweegt, moet jij dus allerlei foto's maken. En moet jij je fotoalbum compleet zien te krijgen. Het gotta catch 'em all gevoel zit hem dus niet in het vangen van Pokémon met Pokéballs, maar met je camera. En deze gaan we natuurlijk spelen als die uitkomt op 30 april op dit kanaal. Oh, en check even dit hoesje. Is dit hoesje niet serieus het mooiste hoesje van een Nintendo Switch game ooit? Alleen daarvoor zou ik deze al kopen. Oh, doe trouwens even een duimpje omhoog en vergeet niet te abonneren voor iedere dag Nintendo video's. En laat in de reacties weten waar jij op hoopt dit jaar. Welke Pokémon game wil jij dit jaar zien van de Pokémon Company? Op de Nintendo Switch. Er zijn al jaren geruchten dat er een Pokémon Diamond en Pearl remake komt. Is het nu dan eindelijk zover? Want Pokémon bestaat dit jaar 25 jaar. Op 27 februari is het internationale Pokémon-dag, omdat 25 jaar geleden Pokémon Red en Blue op die datum uitkwamen. En heel de wereld denkt dat er nu een dikke Pokémon Direct gaat komen op 27 februari, waarin allerlei nieuwe games worden aangekondigd en nieuwe projecten voor Pokémon. Er is zelfs al een officiële website in het leven geroepen die gaat over het 25-jarige bestaan van Pokémon. Er staat nu nog niet zo heel veel op, maar waarschijnlijk na 27 februari wel. Er staat wel echt een hele dikke trailer op die website. En die begint ook met Pokémon Red en Blue op een Game Boy en dan ga je steeds verder in de tijdlijn van Pokémon tot aan nu. Het is echt super cool. Hij duurt 1,5 minuut. Die moet je maar even gaan checken. Je ziet hier bijvoorbeeld een Pikachu in een kabelbaan en die komt dan ergens aan. Dan komen er Pokémon kaarten uitrollen. Rond die Pokéball weer verder naar een Dragonite toe die om een berg begint te vliegen. Die duwt Pikachu verder. Het is echt een prachtige trailer. Maar even terug naar Diamond en Pearl. Diamond en Pearl die hebben dus nog nooit een officiële remake of tweede editie gekregen. En dit is dan ook de enige generatie die dit niet heeft gehad. We hebben Fire Red en Leaf Green, Soul Silver, Heart Gold, Ultra Sun en Moon 2. Maar Diamond en Pearl die hebben dit nog nooit gekregen. Ik ben zelf niet zo'n fan van de legendarische Pokémon in deze game. Ik heb niet zo heel veel met Palkia en Dialga. Alhoewel ik Giratina wel heel erg vet vind. Dus weet je wat? Wat mij betreft mag er een Pokémon Platinum remake komen. Maar ik ben benieuwd of dit dus echt een remake gaat worden. Gaan ze dit nou echt inderdaad opnieuw uitbrengen? Of gaan ze gewoon een port uitbrengen? Want dat kan natuurlijk ook. En over ports gesproken, door naar het volgende. Er is namelijk ook een gerucht dat er een portcollectie komt. Wat houdt dat in? En dit moet je met een heel groot korreltje zout nemen hoor. Maar het zou een collectie kunnen zijn van alle bestaande Pokémon games. Dus Pokémon Red, Blue, Silver, Gold, Ruby, Sapphire. En ga zo maar door. En dat dan allemaal in 1 collectie. Geen remakes, maar wel al die originele games voor de Nintendo Switch. Het is even een nieuwe interface maken voor je Nintendo Switch. En al die games gewoon hoppakee bij elkaar bundelen. Maar zouden ze dit wel echt gaan doen? Of zullen ze dit in delen doen? En nog belangrijker, word jij hier blij van? Vind jij het vet om die oudste Game Boy games nog een keer te gaan spelen? Pokémon Soul Silver en Heart Gold zijn wel mijn favoriete Pokémon games. Dus ik zou daar wel blij van worden.
Maar ik ben benieuwd of jullie daar blij van zouden worden. Zouden jullie zo'n serie willen zien op dit kanaal? Ik ben eigenlijk ook wel benieuwd wat jullie favoriete Pokémon game is. Die van mij is dus Heart Gold en Soul Silver. Maar wat is die van jou? En dan gaan we snel door naar het volgende gerucht. Pokémon Let's Go, de Johto Edition. We mochten al terug naar Kanto met best wel mooie graphics en Pokéballs die we mochten gooien. En Pokémon Let's Go Pikachu en Let's Go Eevee. En ik vond dit super leuk. Vooral het shiny hunten vond ik echt super cool. Ik heb volgens mij nu iets van 40 of 50 shinies in die game. Het is geweldig. Toch zijn er ook veel Pokémon liefhebbers die zoiets hebben van ja, maar ik vond het echt veel te makkelijk. En ik vond het niet leuk dat je niet kon vechten met wilde Pokémon. En ook dat snap ik. Ik kan dat begrijpen. Maar mij lijkt het wel echt heel vet hoor. Als we met mooiere graphics nu naar Johto mogen voor Pokémon Silver en Gold. Dan krijgen we denk ik Pokémon Let's Go Togepi en Pokémon Let's Go Meryl. Ik zou daar echt keihard op gaan. Ik moet wel zeggen, ik hoop niet dat dat dan de enige Nintendo Switch Pokémon game is die ze uit gaan brengen. We krijgen natuurlijk nieuw Pokémon Snap, maar ik doe dan echt op de core Pokémon games. Dus echt de Pokémon avonturen. Maar als deze erbij zou komen bij iets anders vets, ja, dan is het voor mij wel echt een heel mooi Pokémon jaar. Oh man, en dan Shiny Celebi naar die game brengen. Ik heb Shiny Celebi nu in Pokémon Go gevangen en dat is zo'n vette Shiny. En dan het laatste gerucht. En die gaat over Pokémon Sword en Shield. Er is namelijk een gerucht dat er misschien wel een derde DLC-pakket aan zit te komen. Na de Isle of Armor en Crown Tundra. En die zou dan de Cinder Citadel moeten heten. Met een compleet nieuwe Wild Area. En allemaal weer nieuwe Pokémon die worden toegevoegd. Waaronder ook de hele Unknown-collectie. En de geruchten zeggen ook dat daarmee de Mega-evoluties misschien wel terugkomen naar Pokémon Sword en Shield. Ik heb hier nog helemaal niks over gehoord. Ik heb er alleen dus geruchten over gelezen. Ik weet niet of dit zo gaat zijn. Aan de andere kant vind ik het best wel mogelijk, want de Crown Tundra voelt voor mij niet echt als afsluiting van de Pokémon Sword and Shield games of zo. Het is een hele vette DLC, maar het is niet echt de afsluiting. Daarnaast is het DLC van Pokémon Sword and Shield ook gewoon heel erg goed verkocht. Dus waarom zou de Pokémon Company niet nog een keer zo'n trucje uithalen? Dus ja, de meeste dingen uit deze video zijn geruchten op nieuw Pokémon Snap. Nou, voor de rest weten we nog niks. Maar waar is Pokémon? Nou, ik hoop dat er nog heel veel Pokémon aan gaan komen dit jaar op dit YouTube kanaal. Doe een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren. En ben je op zoek naar leuke TikTok video's? Volg me dan op TikTok @RickTalkTube. Chicken wing, chicken wing, chicken wing, chicken wing, hot dog en bologna, hot dog en bologna, chicken en macaroni, chicken en macaroni, chillin' with the homies, chillin' with the homies. En dan zie ik je daar of gewoon bij de volgende video. Mazzel!